Hey allemaal, en wat leuk dat jullie kijken naar een extra aflevering. Zoals jullie de roleplay hebben kunnen zien, zit ik in de cel. Ja. Ja, als je het nog niet hebt gezien, dan staat hier een i'tje boven met de link. En anders zie je het op het eindbeeld. Maar ik dacht, dat heb ik dus in die aflevering bedacht. Heel veel energie had ik om dat te bedenken. Wow. Geef ervoor alvast even een like. Zou ik leuk vinden. Yay. Ja, we doen een soort Mytopia cellen. Ja, hoe zeg je het? Een cellen Q&A. Ja, kijk, zoals jullie kunnen zien. Oh, ik zit in de cel. Oh, er zit nog iemand in de cel. Leuk. Oh, wat doe ik nou? Ik zit in de cel. De opening is iets anders dan de afgelopen afleveringen. Maar dat komt omdat ik niet ergens anders kan staan nu. Nee, want ik kan de cel niet uit. Ik zit 12 uren vast. Dus tot morgen vroeg 7 uur. Kwart over 7, 7 uur, zoiets. Zit ik vast. Dus het leek me een goed moment om even de Q&A te doen. Ik zit op mijn telefoon nu de vragen te bekijken. Het zijn er 99 geworden. Ik ga ze niet allemaal opnoemen, maar ik ga zoveel mogelijk opnoemen. De eerste vraag, die is van Maureen. En ze vraagt, hey, hoe ben je bij het idee gekomen om Mytopia te gaan spelen? Nou, ik heb op 27 oktober 2015 heb ik een invite gekregen van David. Ja, daarvoor deed ik gewoon een paar keer mee om de invite te winnen. Want het leek me gewoon erg tof om dit spel te gaan spelen. En ja, dat is eigenlijk niet echt op het idee komen. Het is meer dat ik hem had gewonnen en daardoor ben ik het gaan spelen. Van Meerte EGS-fan. Wat is je lievelingseten? En ben je een katten- of een hondenmens? En ze is heel blij dat ze een screen heeft genomen. Yay! Nou, Meerte, ik heb niet echt een lievelingssoort eten, zeg maar. Maar wat ik wel heel erg lekker vind, is... ja, het klinkt heel raar, maar koude spersiebonen uit pot. Koude spersiebonen uit pot. Pot. Dus dat. En ben je een kat of hondenmens? Ja, ik heb 2 katten gehad. Ik heb nu 2 honden. En ja, eigenlijk ben ik het allebei wel. Ja. Even kijken. Gewoon Lieke vraagt, wat zou je ooit nog eens een keer mee willen maken? Nou, ik zou heel graag eens een keer skydiven. Ja, dat lijkt me echt heel leuk. Bungee jumpen absoluut niet. Ik ben zo bang dat het touw gaat knappen. Maar skydiven lijkt me echt super tof. En de color run. Lievelingsijsje. Vraagt Lars Hosmar. Lievelingsijsje, dat is toch echt wel het waterijsje. Gewoon met een frambozensmaak. Super lekker. Patat of friet? Nou, patat. Maar dat komt meer omdat ik uit het noorden kom en daar is het, in het Fries heet het een patatje met. Dus ik ben dat woord patat gewend. Houd je van achtbanen? Dat vraagt hij ook. Oh, er is iemand vrijgelaten, jongens. ja. Nee, ik ben heel vaak in achtbanen geweest en de Goliath was een van de leukste die ertussen zat. Omdat het lekker hoog was. Maar daarna, sinds de Goliath uitgekomen, klinkt echt heel raar. Sinds hij er is, ben ik eigenlijk nooit meer echt naar een pretpark geweest. Dus dat is het. PS, geweldig dat je weer uploadt, zegt hij. Nou, thank you. Even kijken. Wat is het belangrijkste hoogtepunt uit je YouTube-leven? Je hoeft in eerste geen u te zeggen. Conclusion? Dat was vast verkeerd verteld. Maar je hoeft geen u te zeggen. Ik ben wel oud, maar je hoeft geen u te zeggen. Dat voelt me alleen maar ouder. Wat is uw belangrijkste hoogtepunt dus uit uw YouTube-leven? Nou, ik denk toch wel dat ik de 10k heb gehaald. Dat was mijn enigste doel die ik had op YouTube. En ik dacht echt dat ik dat nooit zou halen. Maar ik heb het gehaald en ik ben er super blij mee. Ik heb er ook een special over gemaakt, want ik heb een award gekregen van mijn netwerkpartner. En die staat ook even in het i'tje gelinkt, bovenin het beeldscherm. Even kijken, sommige vragen die komen heel vaak voor op, onder de video, dus die, ik ga sommige overslaan. Kanaal met geen video's, zo, vraagt, heb je een hobby buiten YouTube dat je graag doet? Ja, ik zit heel graag in de zon en ik fiets heel graag en wandelen was eigenlijk eerst mijn grote hobby, maar dat is nu fietsen geworden, dus dat. En nog veel meer tekenen en dat soort dingen, maar goed, dat, ja, ik kom niet overal aan toe. Emma Panda vraagt, wat is je favoriete zanger of zangeres? Dat is een hele goede vraag. Ik heb niet echt een favoriet. Ik vind meerdere vind ik gewoon heel goed. En om het even algemeen te houden, gewoon de hele top 40 zeg maar, al die variaties erin. Ik vind het gewoon, top 40 muziek vind ik super leuk om te horen. Ik heb niet echt een
specifieke favoriete zanger of zangeres. Wat is je favoriete YouTube-kanaal en waarom dat kanaal? Vraagt Sander Oude Nijewemen. Zo, ik moest even... Soms kan ik de naam niet goed uitspreken, sorry daarvoor. Mijn favoriete YouTube-kanaal? Ja, ik heb er meerdere. En dat is toch wel DDC van David, dus David Craft. En ik vind het heel erg leuk om naar InGamestad te kijken. En dan vooral op dit moment Epic Mod. En Vaco Games, als je eventjes in een dipje zit, ga gewoon Vaco Games kijken. En je bent gelijk weer... Wee! Je wordt er gewoon vrolijk van. Wie is je lievelings-YouTuber? Ja, dat heb ik nou ook al... Oh, de onbekende vraagt... Zou je verkering nemen met een kijker van jouw leeftijd? Nou, ten eerste... Die vraag is trouwens ook heel vaak gesteld, hè? Of ik een vriendje heb. Ga ik dat nu ook gelijk beantwoorden? Ik heb al 12 jaar een relatie. En ik kan eigenlijk niet echt antwoord geven op die vraag. Want stel dat ik nou niet met hem zou hebben... Zou ik misschien met een ander hebben? Dus ik wel... Nee, ik denk dat ik toch nee antwoord. Want ik wil toch liever iemand in real life ontmoeten eerst voordat ik een... Ja, ik kan er niet echt een antwoord op geven. Linker muisknop ESG. Wat een originele naam. Efteling of Disneyland Parijs? Ik weet geen vraag. Bleh. Nou, Efteling ben ik echt nog nooit geweest. Disneyland Parijs ben ik echt nog nooit geweest. Maar ik zou toch voor Disneyland Parijs kiezen omdat ik iets met Frankrijk heb. Dat is heel leuk. Wat is een van je favoriete quotes en waarom? En dat zegt Pink Little IJsbeer Waffle Axel. Zo, lange naam. Mijn favoriete quote, live the life you live. Love the life you live. Jeetje. Love the life you live. Dus hou van het leven dat je leeft. En geniet gewoon van elk moment, want het kan zomaar over zijn. Ik heb het vaak genoeg meegemaakt. Leon Westerveld vraagt, waarom heet je Maartje 17 en niet gewoon Maartje? Nou, ik heet gewoon Maartje, maar ik wou een nickname en dat was met 17 en L erachter. Tada! Sam den Becker vraagt, welk niveau doe je op school? / welke opleiding doe je? Ik zit niet meer op school. Wat haat je aan de mensheid? Wow. En wat kan er beter aan de mensheid? Hessel van Wijk. Mijn stem is een beetje weg aan het gaan, want ik praat nou helemaal heel veel nu. Dat is een hele goeie. Ik denk dat ik haat aan de mensheid dat mensen heel erg haten. Mensen haten echt enorm uit jaloezie. Ja, dat is gewoon echt niet normaal. En daar komen ook heel veel ruzies van en respecteer elkaar gewoon. Wat je geaardheid is, wat je cultuur is, wat je geloof is, whatever. Je bent mens, weet je. Geniet gewoon van het leven en hou op met iedereen zwart maken of dood maken zelfs. Dus ja, nee, dat is niet... Ik haat het. Heb je een huisdier? Zo ja, welk huisdier vraagt Emiel van Damme? Ja, ik heb een huisdier, 2 honden en een paar spinnen en een paar mieren achter huis, denk ik. Een paar kikkers achter huis. Ja, oké. Okay. Ik heb heel veel dieren. Nee, maar huisdieren heb ik. Dat zijn dus mijn 2 honden. Wat vind je van Donald Trump? Vraagt Ezra Huberts. Zo, moet ik daar echt antwoord op geven? Ja, dat moet wel. Wat ik van hem vind? Ik vind het een lachertje eigenlijk. Echt iemand die... Ja, weet niet. Ik vind hem niet echt daar passen. Ik vind hem een beetje een... Als je hem al voor het eerst ziet en je weet niet wat hij doet, lijkt het meer op een komiek. Meer ga ik niet zeggen. Gewoon een Belg vraagt, hoe oud ben je? Het is al eerder bij bepaalde Q&A's verteld. Ik ben 28, het is best wel oud, ja, yeah, I know. Als je voor een dag iemand me over mocht nemen, wie zou je dan doen? Dutse Ruben vraagt dat. Ik zou niet echt een bekend persoon gaan doen. Ik zou meer kijken naar de beroepen. Ik denk dat ik dan toch wel eens wil meemaken hoe het is om in een hulpdienst of zo te werken. Zoals als je iemand 112 belt, hè, dat je dan iemand kan helpen. Ik denk dat ik wel even wil weten hoe die hectiek eigenlijk is. En wat die mensen nou eigenlijk moeten doormaken om andere mensen te helpen. Ik denk dat het mijn antwoord is. Maartje, wil je alsjeblieft in Mytopia gaan spelen? Mike de Wijn. Ja, ik speel het al, hè. Hoe oud ben je? En misschien een fotootje als je wil. Als je daar niet fijn bij voelt, hoeft niet. Maar lijkt me wel leuk. PS, ik ben geen pedo. Luc de Moel. Nou, het zal ook niet zo wezen dat je pedo bent als ik dan 28 ben, zeg maar. Dan zou jij iets van 80 moeten wezen. Het lijkt me niet. Maar een foto, ik heb gewoon Twitter. Dus als je gewoon Twitter volgt, dan komt af en toe een nieuwe profielfoto op. Dus check dat maar, Luc de Moel. Hoe lang speel je nu Mytopia? Nou, sinds 27 oktober 2015. Oeh, zo lang? Ja, zo lang. Even kijken. Komt er nog een face reveal? Jeetje, wat moeilijk. Vraagt de gamer of al. Nou, er zijn video's online waar gewoon mijn gezicht te zien is, pratend. Dus zoek maar lekker op. Haha. Jee. Oké. Ga je ook normale Mytopia's video maken en niet roleplay? Roleplay is ook leuk. Zegt
X Criticals. Laagstreepje, moet er nog een bij, detail. Als ik eerlijk ben, vond ik mijn vorige video's op een gegeven moment saai worden, aangezien ik gewoon geen nieuw onderwerp meer had. Kijk, David die doet dat wel, maar David kan ook altijd weer een nieuw onderwerp vinden. Hij is natuurlijk de baas van de server, hè? En ik had op een gegeven moment van, wat moet ik vandaag nou eens een keer doen? En nu kan ik gewoon lekker mezelf zijn en lekker een roleplay er tussendoor proppen, weet je wel. En ik weet nog steeds niet wat er vooraf gebeurt. Ik zeg alleen van, nou, dit en dat wil ik ongeveer. Wat er daarna precies gebeurt, I don't know. Maar dat zien jullie dus in de video. Vind je me een stalker omdat ik 20 martje-heads heb op Mytopia? Zegt Kenny17NL. Ja, stalker. Is kip lekker? Ja, Kenny, kip is lekker. Maar wel, niet rauw. Jeetje, wat veel vragen, jongens. Wat is het leukste vakantieplek? Wat vind je het leukste vakantieplek? Jeetje, moeilijk. Time and tie off. Ik denk toch de achtertuin. Wat is je favoriete YouTube-video? Vraagt Zoe van Zuidelijkom. Zo, soms kom ik echt dus niet uit mijn woorden. You know. Favoriete YouTuber-video? YouTuber? YouTube-video. Het blijft toch steeds die David-video. Daar word ik echt zo vrolijk van als ik die zie. Link ik ook even. Hier komen de vragen van Joey YouTube. Diegene die me achterna heeft gezeten. Ja. En kijken, wie is je grootste fan? Nou, hij wil dat ik zijn naam noem, dus Joey YouTube. what you gonna do in Mytopia? Boefie zijn, denk ik. Of ik ga het goede pad op. Ik weet het nog niet. Ik laat het dan de kijkers binnenkort over. En ja, ik weet eigenlijk niks meer. Oh, leuke vragen. Sommige vragen ook. Wil je me toevoegen op Skype? Ik heb geen Skype, dus nee. Wat is je favoriete land in Mytopia? Vraag Maranti Thijs. Maranti Thijs. Zo, nou het blijft nog steeds Mytopia. En die andere heb ik nog niet echt kunnen ontdekken eigenlijk. Wat zou je graag met David als opnameproject willen? Ik zou het niet weten, eigenlijk. Ik zou nog wel een keer Mytopia met hem willen opnemen. Maar voor de rest, ik zou het niet weten eigenlijk. Mag ik in je video? Je bent super cool. Vraagt Swaggy Girls. Ja, als ik je toevallig tegenkom, kan je wel hoi zeggen, hè? Als ik dan opneem, weet ik niet, maar je kan het altijd proberen. Sigrien VL vraagt, hoe leerde je David kennen? Nou, via Mytopia. Hij volgde me op een gegeven moment op Twitter, omdat ik dus een invite had gewonnen. En vanaf dat moment heb ik gewoon contact, zeg maar. Wat vind je de leukste stad van Mytopia 2.0 en 1.0? Nou, dat heb ik net ook verteld, Mytopia, van allebei. Wat vind je het meest kutte klusje in huis? Ik denk toch wel de badkamer ontkalken. Wil je fans zijn geweldig in het Fries zeggen. Fans binnen geweldig. Laat je villa in Malibu zien, vraagt Bakje Koffie. Nou, ik ben uit Malibu. Dat kan je ook op tap zien. Ik ben gewoon weer groen, want ja, ik had het niet... Ik had geen geld meer. Zij had geen geld. Wat is je eerste video's? Vraagt Kevin Smink. Nou, dat waren nog GTA-video's. Ging ik met een cameraatje het beeldscherm van de tv filmen. Noob. Oké, allemaal hashtag noob in de omschrijving. Of in de omschrijving, in de reacties nu. Nou, moet ik even scrollen tussendoor. Ik wil graag weten waarom je met Mytopia de criminele kant kiest. En eerst de goede kant. PS zegt mijn naam. Enrico Games. Als jij mij vanaf het begin af aan volgde, weet je dat ik eigenlijk altijd al een boefje ben geweest. Maar op een gegeven moment kwam Public. En toen was het gewoon zone 3, bye bye, als jij in de gevangenis zat. Dus daarom ben ik ermee gestopt. Maar ik wil gewoon weer een beetje dat pre-public boefje idee. Ik vind het gewoon leuk, oké? Okay? Wat is het leukste aan YouTuber te zijn en wat is het stomste? Vraagt Lente Broekhuis. Mooie naam, Lente. Ja, het leukste is gewoon dat je je creativiteit erin kan. Je kan lekker creatief zijn. Je kan zelf bepalen wat je doet, zeg maar. De regie in handen nemen en dat soort dingen. En wat het stomste is dat het nogal veel tijd kost soms. Dat is wat jammer. Even kijken. Waarom ben je Minecraft gaan spelen? Oh, dit is een hele lange naam. Clove Diamond Fan streepje Dutch Fire Dragon. Zo, lange naam. Waarom ik Minecraft ben gaan spelen? Omdat ik het gewoon leuk vond. Het leek me heel erg leuk om zelf te overleven in een wereld. Maar dit is natuurlijk heel wat anders met Mytopia dan Minecraft zelf. Maar ja, ik vond het gewoon leuk. Heb je een man? Nee, vriend 12 jaar lang al. Vraagt Kian Voetbal. Hoe was het toen je David voor het eerst sprak? Vraagt Rachel Bijkerk. Nou, toen ik voor het eerst op Twitter sprak, dat was heel gek. Ik droomde dat ik een invite had gewonnen. Ik werd wakker en ik had in één keer een follow op Twitter van David. Ik dacht echt van, what the fuck? Nou, toen ben ik weer verder gaan slapen, want ik was echt heel moe. En toen werd ik weer wakker, want ik droomde alweer dat ik erin zat. Hè. Ik was zo gefocust op om in Mytopia te komen. Ik droomde dus weer dat ik daarin zat. Ik werd wakker en ik kreeg een berichtje van hem, een privéberichtje.
Ja, kom je lekker gezellig durpen in mijn doopje. Je hebt de invite gewonnen. Ik dacht, oh my god. Ik helemaal hyper. En ja, uiteindelijk zat ik er dus in. En toen sprak ik hem op Teamspeak best vaak. En ja, dat was gewoon eigenlijk normaal. Ik was niet, als ik heel eerlijk ben, ik was niet echt een fan of zo van hem. Ik kwam hem per ongeluk tegen op internet. Toen ik naar ideeën zocht voor Minecraft. Om iets te bouwen, zeg maar. Maar ik moet zeggen, elke keer als je me aanspreekt, dan begin ik nou wel een beetje, oeh, het is David. Oh, mijn stem. Wow. Hoe gaat het met onze lieve maatje, vraagt Daniel Diering. Goed. Wow, mijn stem. Daar gaat het niet goed mee. Mijn stem gaat een beetje weg. Dus ja, ik... Oké, dat. Wow, mijn stem. Gaat helemaal goed, Daniel. Softie Girl vraagt, wat is je favoriete kleur? Blue, cyan. Kijk mijn kleding. Wat is de betekenis van je skin? Vraagt Softie Girl ook. Ja, ik wou gewoon... Kijk, Steve heeft dezelfde soort kleding. En ik wou de vrouwelijke variant van Steve zijn. Dus vandaar. Want Steve hoort gewoon bij Minecraft. Dat is Minecraft. It's Sam MC vraagt, wanneer komt er een Cam Kappa 1, 2, 3 voor... Vorige Q&A's werd al heel vaak duidelijk gemaakt dat dat niet lukt in verband met opnameprogramma's en blablabla. Maar dit was een grapje van Sam. Dankjewel Sam voor dat leuke grapje, kappa. En ga je ooit naar Dutch YouTube Gathering? I don't know. Ik hou niet zo van meetings eigenlijk. Veel te druk, ik hou niet van drukte. Waarom begon je met dit kanaal? Vraagt ook Softie Girl. Nou, ik ben hiermee begonnen omdat iemand anders een Halloween special had gemaakt. Of een kerstspecial. Nee, kerstspecial geloof ik. Nou, ik weet het niet, maar ik kwam daarin voor. En het leek me gewoon superleuk. Dat was Bumsel trouwens. Het leek me gewoon superleuk om zelf ook te gaan filmen. Opnemen. En dat was mijn idee om te laten zien dat... ook dingen meemaken. En niet alleen YouTubers. Dus dat was eigenlijk mijn doel. Maar toen ik eenmaal in David's aflevering was, toen groeide ik natuurlijk heel snel. En ja, het was niet echt mijn bedoeling om te groeien, zeg maar, op YouTube. Maar ik vind het wel leuk. Nou, dan gaan we de laatste twee vragen nog doen. Alicia Smit vraagt, wat is je lievelingsboek of film? Dit is zo'n vraag dat ik denk, ik heb meerdere. Het klinkt heel cliché, maar de Titanic vind ik nog steeds heel indrukwekkend qua boek. Nee, ik weet niet. Anwar vraagt, ga je een bedrijf starten in 2.0 Mytopia? Voorlopig niet. Ik wil niet vastzitten aan iets. Ik wil geen verplichtingen hebben in het spel nu. Dus nee. Nou, mocht je vragen niet tussen zitten, of dat ik hem dus niet heb beantwoord, sorry daarvoor. Maar ik kan niet alle 100 vragen doen. Ik heb nu al best veel gedaan. Ik hoop dat jullie het leuk vonden vanuit de cel hier. Ja, ik zit nog steeds in de cel, dus... Mijn poep ligt er nog. Wil je dus weten hoe ik in de cel ben gekomen? Check dan even de video achter deze... Of tenminste, dat knopje. Nou, achteraan deze video link ik even hoe ik hierin ben gekomen. Kunnen jullie dat gelijk even zien? Ik zit hier 12 uur vast. Ik hoop dat jullie het leuk vonden dat ik even een Q&A tussendoor deed. Want ja, wat moet ik anders hier in de cel? Ik heb niks te doen. En ik hoop jullie heel graag weer te zien bij de volgende video. En vergeet niet even die like. Abonneer nog even als je dat nog niet hebt gedaan. Want ik weet dat er heel veel kijkers zijn. En nou niet liegen dat je geabonneerd bent. Want er zijn heel veel kijkers die nog niet hebben geabonneerd. Dat kan ik in de statistieken zien. En ja, ik hoop eigenlijk dat jullie dat toch even gaan doen. Dan maken jullie mij blij. En ik hoop dat jullie ook met deze video's. En dan, ik ga mezelf even in beeld. Of, ik druk elke verkeerde knopjes. Yay, daar ben ik. Yay. Woehoe. Oké. Mooi in het licht. Dit was hem. Een hele lange misschien. Ik weet niet eens hoe lang het heeft geduurd. Maakt niet uit. Jullie wouden een Q&A. Dus hier was de Q&A. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken. En tot de volgende Mytopia. Yay!